Ik ben een ex-militair onder andere en ik heb daar zo wat ellende opgelopen in mijn hoofd. En ja, de geladenheid en gespannenheid en boosheid, dat ben ik eigenlijk nooit echt kwijtgeraakt. En 20 jaar na dato, zeg maar, ja, is dan eigenlijk bleek dat die PTSS daar door veroorzaakt is. Oké, dan had je een skof thuis zitten, omdat het net goed maar die gier. Dan had je hulp zocht en kriegen. En dan kist weer om de slag. Maar ja, dat is nogal een stap. Liek het nou zo? Of ben er heel iets meer verwarde persoon? Meer mensen die het paard even volslaan kwijt binnen? Komt dat omdat wij hudder oordelen als maatschappij? Het zo vier mogelijk bij u zwaai houden willen? Feit is dat 1 op de 4 een psychische stoornis krijgt. En dan? Hoe makkest de stap waarom naar de maatschappij? Waarom naar het duistere leven? Dat is nog net zo makkelijk, maar de meesten van Mind Up die helpen erbij. Ik heb voor deze aflevering een afspraak met Erwin op de houtbewerkingsafdeling. Het roept ik al helemaal lekker naar hout. Hoi, Miranda. Hallo, Erwin. Met Bismoenegong, Erwin. Ik ga een lamp maken, een staande lamp, een leeslamp. Dat betekent helemaal zelf? Niet altijd. Dit heb ik eigenlijk een beetje uit een woonblad van mijn vriendin gekregen, maar in principe doe ik veel zelf. Ja. Gelijk al een opdracht. Ja, zo gaat dat maar vooral, hè? Absoluut, Ja. absoluut. Zit je nou een ier? Kist ik verschil vernemen maar wie is toen je binnenkwam en hoe het nou is? Ja, ik denk dat de rust al steeds ietsjes beter wordt. Het zal nog steeds niet zijn waar het moet zijn, maar gestaag gaat het ietsjes beter. Ik ben een ex-militair onder andere en ik heb daar zo wat ellende opgelopen in mijn hoofd. En ja, de geladenheid en gespannenheid en boosheid. En dat hoop ik hier en ook door middel van therapie ja, weer beter te krijgen. Hoe helpt dit hier bij Mind Up, hier echt fysiek aan de gong wezen, die om meer rustiger te worden? Omdat je veel met je handen en hoofd bezig bent, geeft je natuurlijk in je hoofd word je natuurlijk ook, hè, je bent geestelijk bezig, dus daar word je ook moe van. Als iets lukt, geeft dat een behoorlijke tevredenheid en een klein stukje euforie in principe. Dus, Aha, de voldoening. De voldoening, juist. Ja, vooral dat. Ja. En ja, ik mag graag met mijn handen werken. Dit zijn de 2 zijkanten. Dat zie je hier, die en die. Dit zijn de 2 voorkanten. Erwin is hier komen toen hij heel druk, onrustig, heel nadrukkelijk aanwezig en heel gejaagd. En wat hij nodig hier weer gewoon rust. En hoe jou je dat dan? Nou, dan zet ik de remmer op. Dit vlug, dat vlug. Ik zei, hier doen we niks vlug. Antistress. Dat is het belangrijkste. Je kent die zelf wezen. Er zit niet in die dekken. En neem de tijd voor dingen, alles heeft je aandacht nodig. Ik zei, en dan moest je leren die focus te lezen op datgene wat van plan wist te doen. Dat vreeg ik die aandacht. Ik zei, daar krijg je een goede focus van. En als dat dorst, ik zei, dan komt het vanzelf wel weer in de maatschappij weer om. En zie je verschil naar een ier? Ja, hij is ook heel oorzien in de groep. Bij Mind Up binnen 2000 mensen onder begeleiding aan het werk. Op 4 locaties in Friesland kunnen mensen met psychiatrische problemen in haar eigen tempo zonder druk beziekje weer ritme op te dwaan en vertrouwen te krijgen. Ik heb een zwak voor deze doelgroep en ik vind het heel leuk om deze mensen weer in de maatschappij zetten te kennen, met de nodige vaardigheden. Mensen komen hier voor hout, maar ze komen ook voor sociale vaardigheden, een stuk doorbesteding. En dat je mensen iets moois aan kennen, wat ze nodig binnen om in de maatschappij weer te functioneren. Als mensen een goede doorbesteding krijgen, dan zie je dat ze op een gegeven moment minder medicatie nodig hebben. Ja? Minder, ja, echt. Dat werkt. En dat ze minder een beroep doen op zorg en dat ze zelf redzamer worden. Hoe werkt dat dan? Nou, er zijn wel mensen die zeggen van nou, dit is een mooie afdeling om arbeidsritme op te doen. Dit is niet meer richting, maar nou heb ik toch wel weer een basis dat ik weer in de maatschappij kan. Dat ik weer participeren kan in de maatschappij. En dat is sowieso denk ik van mij de insteek, dat je mensen behoeden kennen van een psychiatrische carrière. Erwin had als militair in Joegoslavië zitten. Eén keer thuis wol het net.
Relaties en werk rinnen keer op keer op neer uit. Erwin bloot een soort om de pine te verdovien. Hij vertelt hoe de spannings die te vroeger thuis wienen. En dat er als jonkje al nu voor het ding sjoen had. Ik heb een lijk gevonden toen ik 14 was, tijdens het vissen met een kameraadje. Ik heb toen we van school naar huis liepen tussen de middag gezien dat een man zijn vrouw 27 keer in de buik stak. En nou ja, het Joegoslavië vooral, de spanning die daar toch ook is en daar is het toch wel blijven hangen. Want hij best best als militair, hè? Yes. En dat ben ik eigenlijk nooit echt kwijtgeraakt. En 20 jaar na dato, zeg maar, is dat eigenlijk gebleken dat die PTSS daar door veroorzaakt is. En, Posttraumatische stressstoornis. Ja. En eigenlijk door toeval, zeg maar, eigenlijk door een interview op tv van een marinier, zeg maar, zag ik eigenlijk mezelf daar heel erg in. Wat herkende Sto? Hij had het over de boosheid, de superalertheid, geen rek hebben, eigenlijk heel snel geïrriteerd zijn over de kleinste dingen. De briefbus van de onderbuurman waar je ook aan irriteerde. De dingen die gebeuren eigenlijk in deze maatschappij. Hè. Dus eigenlijk als mensen dingen doen die mij niet zin, of tenminste die voor mij niet kloppen, om dan meteen eigenlijk daar wat van te gaan zeggen. Of dat mensen op hun plek te gaan zetten, dat soort dingen. Maar vooral de hyperalertheid, de boosheid, gespannenheid. En hoe uit het hem dat dan, dat Sto hyperalert wiest? Dat ontgaat me niks. Dus op straat, thuis, alle geluidjes, alles, je vangt eigenlijk alles op. Je bent eigenlijk een grote spons die eigenlijk alles opzuigt. En Is dat een constante staat van paraatheid om klopt. in actie te komen? Of? Klopt, ja, maar ook het is gewoon overal over willen waken, zeg maar. En hyperalert zijn eigenlijk. Ja, hè? Ja. Hij komt net in contact met zijn gevoel. En daarvoor is er intussen in therapie. Bij ons thuis, dat zijn ook, daar ben ik natuurlijk niet speciaal in, maar ook, mijn moeder komt uit een groot gezin. Mijn vader was veel aan het werk, dus thuis was er ook altijd wel een behoorlijke spanning. Ja. Dus geknuffeld en gepraat werd er niet, zeg maar. En nu voelde ik me wel, ik denk van wat kinderachtig eigenlijk, dat je daar nu zoveel last van kan hebben, zeg maar. Maar uiteindelijk is dat toch belangrijk, blijkt. Ja. Wij met de vluchtorganisatie reden wij achter de bussen aan. En dan gingen wij op het moment dat de mensen naar hun oude dorp terugkeerden, proberen om dat in banen te leiden. Mm-hmm. Maar dat resulteerde natuurlijk altijd in heel veel chaos. Spanningen. En spanningen, ellende. Tijdens patrouilles heb je natuurlijk dat kinderen aan je gaan zitten terwijl je met doorgeladen, met een scherpe munitie in je wapen staat. In het begin probeer je dat heel rustig te doen, maar op de duur was het toch, je was steeds agressiever eigenlijk ook. En op dat moment heb je eigenlijk helemaal niet in de gaten dat je zo doet. Alleen, naarmate je ouder wordt, blijkt je daar toch problemen mee te krijgen. Ook met collega's zijn er dingen voorgevallen. Daar wil ik verder niet te diep op ingaan, want ik wil daar verder niemand mee schaden. Maar dat is bij wijze van spreken zelf, poging tot zelfdoding en dat soort dingen. Erwin is in behandeling en krijgt medicijn. De hoop dat het helemaal overgaat, heb ik niet. Maar als ik al 60% zou zijn qua dat die boosheid en alertheid weg zou zijn... en de concentratie daardoor dus eigenlijk op een goed niveau zou zijn... dan ben ik tevreden. En dat je gewoon geduld op kan brengen voor andere mensen... en het weer wat makkelijker leefbaar wordt, dan ben ik dik tevreden. Nog eentje maken. Ik heb er een foto van gezien. Die heb je laten zien. Ik wil gewoon dat mijn dochter trots is, dat mijn vriendin trots is... en dat ik zelf weer blij kan zijn met alles wat ik doe. Ja. Dat is voor mij het belangrijkste. Best just je op om eerst weer die maatschappij in te stappen. Wat maakt het moeilijk? De druk en de omgang met heel veel andere mensen, zeg maar. Hoe andere mensen eigenlijk met elkaar omgaan. En soms best wel moeite hoe deze maatschappij is, zeg maar. In bedrijven is er toch altijd een soort prestatiedrang, zeg maar. En dan heb ik wel kans dat je wat dichtslaat, zeg maar. Toch een soort faalangstachtig of zoiets, een beetje, toch. De regering zei van mensen moeten participeren in de maatschappij. Maar dan denk ik, dan moet de mensen een kans hebben. En dan moet er geïnvesteerd worden. We hebben wel wat troubles gehad met de gemeente voor de financiering. Dan denk ik, de regering eist het, maar jou dan ik de mensen daar de ruimte voor.
Dan Zodat lees we je juist geen druk op. lees je geen druk op, zodat we ik terugstromen kunnen. En op deze afdeling stroom ik meestal terug. Niet altijd in hout, ja, ik in hele andere dingen. Maar dat ze toch een basis hebben hè, van persoonlijke dingen, zodat je zegt van oké, die redt het wel. Nou, maar Sjen, hij is al zo goed als kleren, Erwin. Yes. Bijna. Wat vind je ervan? Ja, ik vind hem hartstikke mooi. Die kies zijn boekje. Dit is wat het laatst dost, hè? Ik zou het liefst mooie spullen maken voor mensen de hele dag. Dat is ook absoluut, dat is een mooie passie, absoluut. In alle rest. Eigen werkplaatsje, geen stress van andere mensen, geen druk, maar gewoon mooie spullen maken. Ik hoop dat het die slaagt. Ik hoop het ook. En bedankt voor die verhaal en heel veel Graag gedaan. succes, jongen. Dankjewel. Mijn vrouw zei me niks meer, mijn baan zei me niks meer, mijn hun baan zei me niks meer. Ik weet het gevoel helemaal kwijt. Dan ben je van mij aan. Maar ja, dan doet ze wel een soort verdriet worden. Maar hij staat zelf net in de gaten.